zijn door het gat gegaan verder. Maar de famke is heel erg bang voor hen. En die moesten eerst even voortjagen worden, want anders dan dwaat ze het echt net te dwan. Maar ze is ik bang voor orenbeesten, dus... Ik heb er best wel een angst voor, maar ik heb al merendeels overwonnen hier. Want je zit de hele week opgescheept met dieren en dan raak je eraan gewend. Wat was u het meest opgevallen deze week? Dat je eigenlijk de hele dag bezig bent met de koeien. Hoe leuk is dat, zo'n groep? Heel leuk. Is echt, dan leest altijd weer van meesken. Wat is de ervaring? Wat is hun idee van hoe is het op een workerij? Vond je het leuk? Ja, heel leuk. Veel buiten. Was leuk, ja. Het is toch heel anders hè, dan de stad dit? Ja, heel anders. De geuren? Ja, nou, de stadsgeuren heb ik liever, maar nu ben ik er al aan gewend, dus. Vond je het stinken? Toen ik de eerste stap hier zette, dacht ik zo van, en ik ga weer naar huis, maar maar toen, later wende ik er gewoon aan en toen ging het wel goed. Waarom doen jullie dit met die kinderen eigenlijk? Waarom sturen jullie ze naar een boerderij? Ja, wij willen heel graag dat ze gewoon eens ervaren hoe het is, het leven op het land. En we kunnen het heel veel vertellen. En toch is dat dan anders dan wanneer ze het ervaren. En daar mikken we eigenlijk op. De kinderen waarvan ik dacht van nou, dat zijn hele terughoudende kinderen. Die kunnen zich hier in één keer helemaal ontpoppen en bewegen zich zo natuurlijk door zo'n stal. Kinderen die bang zijn van dieren in eerste instantie, die nou ineens toch aan dieren of in de buurt van dieren komen. Dat is gewoon een prachtig gezicht.